We beginnen met de regeling van werkzaamheden. En er zijn twee verzoeken binnengekomen. Als eerste een verzoek van de heer Van Houwelingen. Wilt u dat toelichten, meneer Van Houwelingen? Ja, heel kort toelichten. Het is eigenlijk een herhaalverzoek. Want een half jaar eerder hebben we dat ook gedaan. Het is een verzoek om een rondetafelgesprek met artsen, virologen, vaccinologen, dus experts, die kritisch staan tegenover het huidige coronabeleid. Dat hebben we een half jaar geleden ook gedaan. Sindsdien is er veel gebeurd. We weten dat OMT-adviezen zijn bijgesteld. Er is ook veel kritiek vanuit de wetenschap zelf nu. Bijvoorbeeld de brief van Jona Wolk onlangs. Die zegt van ja, de OMT spreekt niet namens de wetenschap. En wij zouden graag kritisch wetenschappers willen uitnodigen. En voordat u nu zegt, wil ik even nog eens zeggen van ja, we hebben hier onlangs hier een gesprek over gehad in rond de tafel natuurlijk over corona. Dat weet ik, maar daar zijn ook de experts die wij hebben aangedragen niet uitgenodigd. En wij vinden het zodanig van belang dat we graag hier alsnog dit verzoek ter tafel willen brengen. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Van Houwelingen. Wie wil erop reageren? Niemand. Wie wil het steunen? Kijk, ik heb eigenlijk nooit zoveel bezwaar tegen rondetafelgesprekken met experts en wie dat dan ook allemaal mogen zijn. Alleen, we hebben natuurlijk net hier rond de tafel gehad. Vond ik bijzonder zinvol. Volgens mij was dat heel goed. En het punt is natuurlijk dat Forum voor Democratie wel een bepaalde snit van mensen wil uitnodigen, waarvan heel veel andere fracties zullen denken van, nou ja, dat wat jullie critici noemen, noemen wij mensen die misschien op iets grotere afstand van de wetenschap staan. Dus daar krijg je dan de discussie over, wil ik maar zeggen. Dus ik zou zeggen, het RIVM bundelt, dat is hun werk, de wetenschappelijke kennis die beschikbaar is. En dat is wat ons betreft goed. Dus ik heb niet per se een enorme behoefte om naast alle gebundelde kennis die we al krijgen, nog eens aan te schuiven bij een rond de tafelgesprek van ja, waar mensen waar meneer Van Houwelingen vooral mee wil spreken. Dat kan hij dan ook heel goed zelf, zou ik zeggen. Ja. Dank u wel, meneer Henk. U steunt het niet. Dit is mijn conclusie op basis van de lange formulier. Ik wil voorkomen dat we hier een debat gaan beginnen over welke mensen we wel en niet moeten uitnodigen, et cetera, et cetera. Ik zou u willen vragen om gewoon even te beperken of u het steunt of niet. En, want anders gaan we er eindeloos. U snapt wat ik bedoel. Ik kom zo aan uw kant. Ik begin gewoon daar links. En volgens mij mevrouw Salers staat. Oh, nee, meneer Raamakers. Geen steun. Mevrouw Van den Berg. Geen steun. Meneer Van der Staaij. Ik zou willen suggereren om er gewoon een fractieactiviteit van te maken. We hebben een commissiegesprek gehad met alle inbrengen. En als fracties zelf dat willen organiseren, zijn we ook altijd bereid om als agenda pas daar naartoe te komen. Maar niet als commissieactiviteit. Mevrouw Thiele. Ik vond dat meneer Heijnke het heel mooi zei. Sluit me maar aan. Mevrouw Aagma. Ja, ik steun het wel, voorzitter. Er is een enorme diversiteit aan wetenschappelijke rapporten gepresenteerd. Waarvan ik ook de indruk krijg dat een heel aantal gewoon niet besproken worden. En ik denk dat die diversiteit van wetenschappelijke inzichten wel erg van belang is. Ook in de fase waarin we zijn beland. Dank u wel, mevrouw Aagma. Maar dan kom ik toch tot de conclusie dat. Mevrouw De Naan. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, we hebben natuurlijk net hier rond de tafel gehad. Ik vind het wel heel jammer dat niet. Ik weet niet wie ervoor gezorgd heeft welke mensen er zijn uitgenodigd. Dat hebben wij, denk ik, als commissie gedaan. Ik vind het wel jammer dat daarbij de suggesties van Forum niet zijn meegenomen. Want we hebben natuurlijk allemaal een andere mening. En dat mag, denk ik, ook in dit huis. En dat is ook goed. Wat mij betreft, geen aparte rond de tafel te komen, maar als Forum iets organiseert, dan vind ik het wel interessant om aanwezig te zijn. Dank u wel. Mevrouw Bikker, wilde u ook nog wat? Ja? Nou, voorzitter, ik kan me wel aansluiten bij de opmerking van de heer Van der Staaij. En dan gaan we horen wanneer het is en of het lukt. Maar als commissie hebben we echt wel een uitgebreide dag gehad, waarin volgens mij ook alle fracties, want ik heb ook echt verschillende geluiden daar gehoord, hun suggesties konden geven. Dus dat vind ik een beetje. We moeten nu niet doen alsof die dag maar één visie was, want het was, ik heb daar heel verschillende geluiden gehoord namens de verschillende fracties aangedragen. Dank u wel. De uitnodiging destijds zijn gedaan door de voorbereidingsgroep, of tenminste suggesties voor de uitnodiging zijn destijds gedaan door de voorbereidingsgroep. Dat ter aanvulling, maar ik concludeer, meneer Van Houwelingen, ik nog. Ja? Ja, heel kort. Kijk, het probleem is, ik houd heel kort, is natuurlijk de heer Heijnk zegt van een bepaalde snit, wetenschappers van een bepaalde snit, maar er zijn dus heel veel wetenschappers. Ik noem maar een paar namen nu. Pierre Capel, Van der Bossen, Theo Schertens, Elspeth, al die namen, allemaal wetenschappers die dus nooit aan het woord zijn hier en die niet worden uitgenodigd. En dat is dus het punt wat we willen maken. Ja.